Some people think Gaelic spelling is complicated. It's not. Here's a rule that will keep you right 100% of the time. It's called Leathann Leathann is curl curl. Ons Gaelic han een fuamraken vowels aan een da vuyen. Leathann agus curl. Nu de nog gezet ons neònach agus le conrac consonant etere biet ons neon vuyen. Maar is een pleur Leathann. Fáilte. Nis je 40 fuamraken voor jiffer vuyen en wie ons neònach ma haet te bunten. Zo'n gierig nu de nog eens conrac etere han riaghailt seo en nachgig. Maar is een pleur Leathann. Agus fáilte. So it's not really that complicated. Just follow the rules. And though I said 100%, we're femi gevel rudeigin farvel mi jaar. Jyda werk.